Ein sehr rijker König wordt een dag krank. En als hij starf, zei hij te zijn familie, te zijn vrienden: ik heb 3 dingen waar ik moet leggen. Wanneer ik gestorven ben, dan moet ik leggen dat de beste dokters op de wereld worden komen en draaien mijn zorg. Zum bewijzen dat de beste dokters in de wereld niet de lösung voor het leven op deze wereld. Nummer 2, dat wanneer je mijn Zweck draaien, al mijn geld, al mijn dieren zaken, alles wat ik opgeschoond heb op deze wereld, dat je dat worden zaak bij zaak uitstrahlen, op maken en Zweck heb. Zum bewijzen dat alle anstrengingen wat ik op deze wereld gemerkt heb, dat blijft alle hier. En nummer 3, dat mijn hang worden in Zweck uitsteken. Een bijzondere Zweck, wo mijn hang uitsteken, dat het te zijn is dat mijn hang zijn ladig. We komen met ladige hang in deze wereld, en we gaan met ladige hang uit deze wereld uit. Markus, Kapitel 6, Vers 38 zegt: wat wil een mens dat halten? De ganze Welt gewinnen, al het geld op deze wereld, en zijn ene Säule verspielen? Sofern zijn we zeer bezorgd om schaffen, rijk worden en duizend dingen hebben op deze wereld. Maar we vergeten daarvan dat dat wat deze wereld is, maar zeer kort is. Stel je voor, hier was je geboren, hier is je in de school, du befriest die, du warst rijk, du schaffst zeer, en hier stirbst du. Dit is het ganze leven. Alles wat je op deze wereld beleeft. En wanneer je dood bent, dan vangt de Ewigkjeit an. Je hebt geen eind. Dat is wieder en wieder en wieder. Zoals Markus 6:38 zegt: wat wil het helpen? Alles gewinnen hier. De rijkste mens op de wereld zijn. En alles hebben wat mij fehlt. En ik kan me niemals tijd genomen voor mijn Säule, zum Reutmerken voor de Ewigkjeit. Op dit eind merk ik Reut voor de Ewigkjeit. Ja, we moeten eten, we moeten leven, we moeten schaffen. Maar het wichtigste is tijd nemen zum Reutmerken voor de Ewigkjeit. Dat wat het haalt, dat wat wieder je, dat wat du blijft. Alles wat ik hier heb geschafft en heb geraakt en heb gekregen en heb gejietst, dat blijft hier. Met laat je heen, hoe ik een Ewigkjeit neem. En het is nur de hel, in mijn hemel. Doe nu voor wat ik had tijd genomen op dit korte heen. Mag God schenken en genoeg geven, dat we in deze tijd, waarom we ook schaffen maken, tijd nemen, zum Reutmerken van het geestliche leven van de Säule, dat we hier in dit een, wie God in hemel zegt. Gottes Segen.